Goeiedag en welkom bij een nieuwe aflevering van Q-Time. Vandaag praat ik met een prachtige jonge dame die Suriname vertegenwoordigt in Nederland. Ze heet Aisha Joalla Persat en zij is model in Nederland. Vandaag een babbeltje met haar. What we need is a little Q-Time. Goedemorgen Aisha, welkom in Q-Time. Dankjewel. Jij zit helemaal aan de andere kant van de oceaan nu, hè, in Nederland. Je Ja, hebt wel Surinaamse roots. Je bent model, 25 jaar oud. Mogen we kennis maken met jou? Vertel ons wat meer over jezelf. ja, klopt. Ik ben Aisha. Ik woon in Amsterdam, helemaal aan de andere kant, in het koude gedeelte. Ik ben 25 jaar en mijn ouders zijn inderdaad uit Suriname gekomen toen ze jong waren. Ik ben zelf hier geboren, ook in Amsterdam. En ik ben gaan studeren en om mijn 21ste ben ik dan gescout als model via Instagram. En zat ik in het tweede jaar van mijn studie. En vanaf toen ging het best wel hard. En dan, er is nu ook opkomende beweging. Meer mensen willen meer modellen van kleur. En vooral in Nederland heb je veel mooie Surinamers. Dus het is een goede tijd voor ons om in te stappen in de modewereld. Ja, oké, ik vind het wel grappig wat je zegt. Je was, via Instagram ben je gescout. Deed je Ja, daarvoor al iets als model? Of was je met mode bezig? Of met iets waardoor je toch wel opgevallen bent? Of hebben ja, ik heb zij jou mijn echt tante gevonden? ontwerpen. Wat zeg je? Sorry? Of hebben zij jou echt gevonden? Ja, zij hebben me wel echt gevonden. Ik vond het wel altijd leuk om me leuk aan te kleden. Ja. En ik was altijd wel geïnteresseerd in mode. Maar op een gegeven moment dan... Ja, dat is niet echt iets wat ik dacht wat iets serieus was. En van mijn ouders heb ik altijd meegekregen. Ja, studeren. Daarvoor werken zij. En dan geven ze mij de middelen zodat ik het beter kan doen. Ja. Dus dat heb ik ook gedaan. En op mijn 21ste ben ik dus gewoon via Instagram benaderd. Daar was ik wel actief. Een beetje leuk foto's posten van mijn kleren en zo. Maar dat is gewoon meer een hobby. Ja, oké. En ja, na een paar jaar hebben ze me zo gescout. Ja. En vanaf toen is het echt het balletje gaan rollen. Oké, maar wat gebeurt er dan? Dus je bent op Instagram, je maakt foto's, gewoon met je vriendinnen, allerlei leuke dingetjes, leuke outfits. Ja, En dan op een gegeven moment word je gebeld of je krijgt een bericht. Hoe werkt ja, dat? dan krijg ik een berichtje van, ja, ben je geïnteresseerd in modellenwerk? Zou je langs willen komen voor een gesprek? Ja, En toen ben ik gegaan met mijn moeder. Ik dacht van, ja, lijkt me wel leuk. ja. En toen hadden we het gesprek. En toen zeiden ze, nou, we laten je over een paar dagen weten wat de beslissing is. Mhm. En hoe ik de deur dicht deed, reed ik net 5 minuutjes. En toen belden ze me al Kom om een direct contract terug. te tekenen. Ja, Oké, en wat gebeurt ja, er dan? Moet je dan een fotoshoot doen? Hoe werkt dat? Hoe gaat dat? ja. Dan gaan ze kijken wat ze eigenlijk, wat ze in je zien qua look. Bijvoorbeeld, ik had super lang haar. Ja, En toen vonden ze dat te vrouwelijk of te standaard, weet je wel. ja, mhm. Toen hadden we wel wat korter. En toen hebben ze echt binnen 2 jaar hebben ze echt mijn haar tot, ja, van hoe het nu was. Terwijl ik echt super lang haar had bijvoorbeeld. Ja, En dan regelen ze een fotoshoot voor je en zo bouw je dan je boek op. mhm. En als je dan mooie foto's hebt, dan kunnen klanten jou ook zien. Bijvoorbeeld gewoon grote merken, grote bedrijven. Ja, mhm. En die willen dan met je samenwerken. Ja. Ik vind het wel grappig dat je jezelf, je hebt gezegd je bent in Amsterdam geboren, maar je hebt jezelf zo net wel Surinaamse genoemd. Wat is jouw binding met Suriname? Ja, het is toch wel wie je bent eigenlijk. Daar komen mijn ouders vandaan. Daar hebben mijn grootouders gewoond. En als je in Nederland bent, ik ben een Nederlander, daar ben ik trots op. Maar tussen Nederlanders ben ik geen Nederlander. En dan wordt overal gevraagd van, ja, wat ben je nou eigenlijk? Ja, En meestal denken ze India. En dan zeg Surinaams. Dan zeggen ze altijd, ja, maar je lijkt helemaal niet op een Surinamer. ja, En mensen hebben gewoon geen idee van nee. hoe, We moeten hoe, daar hoe een het er keer een allemaal onderzoek gedaan is. naar doen. Van oké, dus wat is volgens jouw definitie een Surinamer? Ik ben heel benieuwd. Volgens We mijn zouden dat definitie. onderzoek moeten doen in Holland. Wat Nederlanders Ja, denken echt hoe een hè? Surinamer Je eruit gaat je ziet. verbazen wat er allemaal uitkomt. Ja, echt, inderdaad. Maar Ja, oké, maar anyway, ze hebben toen je haar helemaal kort laten knippen. Waarschijnlijk om er een helemaal beetje, ja, net wat je zei, een beetje niet standaard uit te laten zien. En wat is je eerste job, je eerste modellenjob die je gekregen hebt? Mijn eerste modellenjob, die ik zeg maar echt heel, heel indrukwekkend vond, was in Parijs. Was een campagne voor Uniqlo. Dat is een soort van H&M, maar dan in Japan.
Ja. Maar het is best wel groot wereldwijd. En binnen de kortste keren was ik echt overal ter wereld in alle winkels. Familieleden die in Maleisië waren, die zagen mij hangen. Oh, Noem wauw, dat is maar. wel leuk. Ja, Spannend. echt Ja, overal very nice. mensen die foto's stuurden. Dus, Ja, en toevallig oké. was ik daar zelf in Parijs en toen ging ik even sokken kopen in die winkel. En ik wist niet dat het uit was gekomen. En toen zag ik Ja. mezelf echt super groot. Voel je dan trots? Ja, dan ben je wel een beetje trots. Ja, ja, ik kan me voorstellen dat Ja, het. En hoe lang geleden was dat? dat is nu 2020 en dat was in 2018. Ja, oké, dus nu Ja, is het 2 jaar geleden ongeveer. Heb je ja, je 2 jaar studie geleden. ondertussen afgerond? Ja, ik ben vorig jaar afgestudeerd. Ja, Ik heb mijn bachelor in bedrijfseconomie gedaan. Aan oké. de VU heb ik gestudeerd hier in Amsterdam. Mhm. Dus ja, dat moest ik wel afmaken. Ja, dan zouden je moeder en je vader achter je rennen op zijn Ja, Surinaams ja, gezegd. echt. Vooral mijn moeder. Oké, maar wat doe je nu? Ben je fulltime model? Ja, ik ben nu fulltime model. Oké, Ik ben vorig jaar dus afgestudeerd. Daarna ben ik getrouwd. ja. En mijn vriend, of mijn man nu inmiddels is ook model. Oh, oké, En leuk. ja, Ja, leuk. Oké. ja. Uh-huh. En we dezelfde roots, ook Surinaams in Ja. bestaans. Mhm. Oké. Ja, en dat eigenlijk wilden we dus fulltime dat gaan doen. En gaan reizen. Een paar maanden naar India, een paar maanden naar Japan. Maar door corona Ja, hebben we dat nog niet kunnen doen. ja, oké. En werken we hier een beetje in Europa Ja. gewoon. Dat gaat nog wel. Vaak leeft het idee dat als je inderdaad modellenwerk doet, dat het vreselijk gestrest is en van de ene shoot naar de andere en van de ene Ja. plek naar de andere lange dagen. Is dat ook zo? Ja, voor heel veel modellen is dat wel echt zo. Die zijn dan echt al heel lang in het vak. Ja. Maar voor nu, ik heb dat nog niet echt mogen ervaren. Want ik heb ook gestudeerd. Mijn studie ging altijd voor. En na mijn studie ben ik maar heel korte tijd fulltime geweest voordat zeg maar corona er was. Oké. Dus dat heb ik nog niet echt Ja. ervaren, de stress en de druk, gelukkig. Dus corona heeft je daar een beetje misschien wel van gered, om het maar zo te zeggen. Maar ik vraag me toch af, Ja, om als je het goed te model bent, kijk, meemaken. je wordt gebeld wanneer ze je nodig hebben hè, voor een bepaalde type waar ze naar op zoek zijn of zo, voor een bepaald merk. Maar zit je dan thuis en je wacht tot je een telefoontje krijgt? Hoe werkt dat? Ik vraag me af. Echt waar? Ja, dat is wel echt hoe het is eigenlijk. Oké. Je wacht gewoon af van, ja, dat komt je eigenlijk. Ik heb een agenda en die heeft dan een optie staan van bijvoorbeeld H&M wil jou die en die dag Ja. boeken. Kan dat? En ik van ja, het kan ook zijn, ja, ben je morgen beschikbaar voor een klus in Parijs of noem maar op. Dat inderdaad. En dan je hebt heel veel vrije tijd, maar het kan ook plotseling helemaal vol zitten. Of als je juist plannen hebt met je familie, die moet je dan last minute cancelen. Je kan niet overal meer bij zijn. Ja. Dus dat is wel Het nadeel. ja, de kant van het vak. Ja, oké. Maar je En kan in er die wel, je tijd, kan er ja. wel goed van leven? Je kan wel fulltime dit doen Ja, als werk? ja, gelukkig Ja. wel. Ik kan het wel gewoon als een fulltime baan zien en ik kan er ook goed van leven. Ja. En omdat ik het ook samen met mijn man doe, dan is het gewoon mooi meegenomen. Het is gewoon, biedt heel veel vrije tijd ook, om ook gewoon wel met je familie te zijn en aan jezelf te werken. Ja. En dan ook wel weer een goed salaris, dus dat Ja. scheelt. Oké, dat is mooi. Wat zijn jouw ambities op dit stuk verder? Ja, mijn ambities. Ik zou nog wel wat toonaangevendere klussen willen doen. Ja. gewoon mooie merken werken. Ja. Met gewoon leuke uitstraling, leuke teams. Veel nog meer willen reizen. En ja, kijken wat het me brengt eigenlijk. Ik heb niet echt dat ik zeg, oké, ik wil per se dat of dat doen. Dat is het Ja. niet. Maar elke klus die brengt je gewoon weer een stap verder. Ja. En ik heb onlangs samen met mijn man een wereldwijde campagne gedaan voor een Parijs merk, Ja. Frans merk. Ja. En ja, dat was wel echt een van onze doelen om samen een wereldwijde campagne te Wauw, doen. dat is En, geweldig. En dat je ja, nu al dat hebt bereikt. Gefeliciteerd. Good job, ja, girl. dank u wel. Ja, Ja, heel ja. erg mooi. Ga je nog iets doen met je studie, denk je? Ja, dat is een goede vraag. Ik was echt vorig jaar een beetje getraumatiseerd door mijn studie. Ja. Want ik kan wel goed studeren, maar soms het vereist aanwezigheid. En dat is moeilijk Met je werk te met mijn vak te combineren. combineren. Ja. Oké. En daardoor twijfel ik zeg maar mijn master te doen, wat ik wel heel graag eigenlijk wil. Ja. Maar misschien nu door corona dat het meer online kan, dan zit ik wel te kijken van oké, waar kan ik mezelf, ja, waar kan ik eigenlijk verder doen? Want model zijn is leuk en het is een mooi vak, maar je wilt ook op
andere gebieden gaan. Om te wachten thuis, dat is iets niet per se gelukkig maakt. Ja. Kijk, tuurlijk, je gaat sporten, je let op jezelf. Maar het is niet iets wat mij persoonlijk dan voldoening geeft of zal geven voor de rest van mijn leven. Ja, oké, nou dan En heb als je ik eigenlijk... kinderen je hebt me... anders Wat zeg je? Misschien als ik kinderen heb, dan kan ik gewoon focussen daarop of wat dan ook. Maar voor mezelf, dan zou ik wel wat meer willen doen. Ja. Omdat er ruimte is. Je hebt nu ongeveer 3 vragen die ik zou stellen, heb je beantwoord. Dus dat komt Oh. goed uit. Ik zou je vragen hoe het in coronatijd is geweest voor jou. Want dat heb je al beantwoord. Moeilijk met de modellenklussen, maar wel een goede overweging om inderdaad door te gaan studeren. Dat is natuurlijk prachtig. En omdat het corona is, kan je studie online doen. Dus dat is ook wel handig als je misschien ergens naartoe Maar moet voor ik een weet klus. zeker ook dat mijn ouders dit horen, gaan ze helemaal blij worden. We gaan het in Suriname uitzenden in Spanje. Tenzij ze naar Surinaamse televisie kijken, maar dat zit er waarschijnlijk niet in. Je hebt de vraag beantwoord over kinderen en je hebt de vraag beantwoord over wat je verder wil gaan doen en dat je inderdaad toch wel de ambitie hebt om toch wel verder te gaan studeren. Dus dat is wel prachtig. Je bent wel eens een keer in Suriname geweest? Ja, maar 1 keertje. Ik was 10 jaar. Maar mijn grootouders hebben een huis daar. Die zijn nu van mijn tantes en mijn moeder. Maar wat ik me herinner, ik heb alleen maar goede ervaringen. Gewoon, ik vond het zo mooi, zo leuk. Ik voelde me op dat moment echt een Surinamer. Ja. Maar mijn oma en mijn opa zijn vroeg overleden, waardoor ik niet meer met hun kon gaan. En mijn ouders zijn eigenlijk, mijn vader is nooit terug geweest. Ja. En mijn moeder, om het huis te regelen, is alleen terug geweest. Dus ja. Nou, niet dan echt, is het de hoogste tijd dat jullie een keertje weer terugkomen met z'n allen. Ja, wilde ik graag gaan. Ja. Dus, na corona. En you never know, misschien scoor je ook nog wel gewoon een leuke Surinaamse job in de tijd dat je hier bent. In de prachtige natuur. Ja, waarom niet? Dat leuk zijn. Nee, oké. Aisha, hartelijk bedankt voor het gesprek. Ik wou dat ik langer met je kon babbelen, maar ik heb al 3 keer een seintje gekregen dat de tijd voorbij is. Maar heel erg veel succes toegewenst. We zijn trots op je sowieso, hoe je het verkeerd. Je draagt Suriname ook een beetje met je mee overal waar je naartoe gaat. Dus make us even more proud. Ja, ga best. En natuurlijk ook aan je man. Ga ik doen. Dank u wel voor uw tijd. En ik hoop dat het leuk was. Is goed. Dankjewel. Bye. What we need is a little Q-time. Mooi om te zien hoe Surinaams talent zich over de hele wereld prachtig kan ontwikkelen. Heel erg leuk gesprek was dat met Aisha Joala Persat. Natuurlijk wensen wij haar van deze kant uit veel succes met haar modellencarrière. Bedankt voor het hebben willen kijken naar deze aflevering van Q-Time en tot de volgende keer. This is another Supreme production. Supreme TV.